Hartelijk welkom iedereen in Oudwoude. Vanmiddag zit Oudwoud op een praatstoel en dat gaat u merken. We nemen u zo mee, het dorp in, ons dorp in, naar 8 prachtige huizen, gebouwen die historisch zijn en markant. In ieder gebouw zit een verteller, een dorpsbewoner die u een verhaal gaat vertellen wat past bij ons dorp en bij onze streek. Nou, welkom op de Spoekenplaats. In 2003 hebben we voor de eerste keer meegedaan voor de plaats van het Ier. Toen hebben we in 2003 de aanmoedigingsprijs gewonnen. En in 2006 hebben we de prijs gewonnen van de plaats van het Ier 2006. Eigenlijk gaan er 2 verhalen. De ene is eigenlijk heel erg simpel. Dit is altijd een boerderij geweest voor pachters. En er was een pachter die hier niet weg wou. En om een volgende pachter weg te jagen, liet hij zijn knecht met deuren rammelen, ramen rammelen, andere soorten lawaai maken. En daarmee schrok die andere pachter, die ging dan niet hier wonen. En dan kon die oorspronkelijke hier blijven wonen. Dat is 1 verhaal, die zie je ook steeds verder terugkomen. In de tijd van het verhaal stond deze boerderij hier nog niet. Maar die stond hierachter, waar nu de boomgaard is, daar stond vroeger een boerderij. Dat is waar dit verhaal zich afspeelt. In de middeleeuwen was in Veenklooster een klooster. In 1579 is het als klooster opgeheven. Dus ons verhaal speelt zich af voor die tijd. De boer die hier toen woonde was een bijzonder gelovig man. De boerin, waar hij mee getrouwd was, helemaal niet. Op haar sterfbed kreeg ze het verschrikkelijk benauwd. Maar het leven wou haar niet loslaten. Dus de boer stuurde een boodschap naar de monnik om haar bij te komen staan. De monnik moest door de weilanden komen om hier bij de boerderij te komen. En onderweg zag hij een bijzonder mooie jonge vrouw in een hooimeid liggen. Ze lachte hem verleidelijk toe en kreeg hem zover, het zal niet veel moeite hebben gekost, kreeg hem zover dat hij bij haar ging liggen. Een uur later vervolgde hij zijn weg verder naar de boerderij. Het begon te schemeren en toen hij omkeek stond de hooimeid waar zij hadden gelegen in brand. Hij kwam in het donker bij de boerderij en hij werd verteld dat de boerin met schuim om de mond schreeuwend gestorven was. Op dat moment begreep de monnik dat hij met de duivel in het hooi had gelegen. Vanwege de zonde die hij had begaan sloeg de schrik hem in het hart en hij zakte ineen. Sinds die tijd spookt het hier. En zo is de Spoekenplaats geworden. Verrassend dichtbij. RTV en